Zullen we eens een klein sprongetje maken met opnieuw Guido van der Garde in het wit. Daarachter zit Loïc Duval. We rijden op de Nürburgring in Duitsland. En alsof het zo moet zijn, links en rechts staat een vangrail. Maar Duval schiet er precies tussendoor op zijn kop. Duval ongedeerd, maar kijkt nogmaals eens in de herhaling naar het moment dat Duval inrijdt op de auto van Van der Garde. En de controle over zijn auto volledig kwijt is. Van der Garde blijft nog even bij ons de hoofdrolspeler. We gaan naar het circuit van Hockenheim. Opnieuw een